De eindspanningen. Zit je goed? Lig je goed? Zie je aan het ademen? Adem morgen een beetje dieper in en dieper uit. En pezen voor jezelf, ga je inademt, dat je ruimte maakt. En ga je uitademt, dat je loslaat. En dan zo probeer je voor jezelf ruimte te maken en los te laten. Probeer maar een beetje dieper in te ademen, dieper uit te ademen. En je kan, wil je dat alle twee even lang doen. Adem even lang in of uit. Lukt dat, hè? En dan probeer je pauzes te maken. Een pauze met volle long en een pauze met lege long. En je wacht met ademen tot je weer een hoeste krijgt voor in te ademen. En adem in. En goed even al die lucht vasten. En dan adem je weer uit. En vandaag moet je dat gewoon op je eigen tempo doen. Dit dat je pakt, is voor jou. Is voor jezelf. Probeer voor jezelf te doen wat dat er best voelt. En best dat je met je gedachten bij je naasten zit je niet verstaanders. Je bent met jezelf bezig. Dat is goed. Dan moet je naar je voeten gaan. Voel je ze? Hang al je tenen nog aan. En probeer je voeten heel zacht te maken. En laat ze los. Dan ga je naar je been. Links en rechts. Leg ze goed. Anders moet je ze maar een beetje verleggen. Laat ze los. Hoe is het met je bekken? Probeer alle zinnen rond je bekken ook zachter te maken. Dan ga je naar je buik. Misschien voel je je adem tot in je buik. Als het niet als er is het ook goed. In gedachten maak je ruimte in je buik. Vooral wat dat er daar zit. Houd er maar een keer naartoe met je adem. Als je inademt, maak je ruimte. Als je uitademt, laat je los. Dan ga je ook bewust naar je long, naar je naarte.
En asemt. En maakt ruimte. Ruimte voor jezelf. Leg je nog eens aan goed. Je kan met je zakken, met je schoenen, een beetje loslaten. Maar ook je arms loslaten en je hand. En dan hou je langs je nek en naar je hoofd. En je aanzicht is zachter. Je tongen, je onderkaken. Je ogen. De ruimte tussen je ogen. Je voorhoofd. En oké, in dat hoofd zitten er misschien wel duizenden gedachten. Laat ze komen. Laat ze gaan. Laat ze los. Ga naar je achterhoofd. Misschien voel je achterhoofd op de grond. En zakt. Daar is de ruimte. Veel ruimte van naar jezelf te kijken. En van los te laten. En dan zo kun je nog een beetje bij jezelf blijven. We liggen. Ademen. En loslaten. Rustig ademen. Inademen, ruimte maken. Uitademen. Loslaten. Ga mee met de stroom. Ontspannen is loslaten aan de ene kant, maar ook je batterieën weer opladen. Dus je moet jezelf vullen. Al die ruimte die vrijgekomen is, moet je vullen met al wat je hier nu nodig hebt. En je kunt uit dit voor een paar. En als je wilt, doe je op stop. Maar je weet wat dat er al komt. En je blijft gewoon nog even bij jezelf. En als je voortkijkt, is het ook goed. Wil jezelf weer wakker maken. Door weer wat dieper in te ademen, wat dieper uit te ademen. Rek je maar een keer goed uit. Beweeg met je vingers, beweeg met je teen. Maakt alles wakker. Van je vingers. Tot aan je teen. En als je wilt, wrijf je nog een keer goed in je hand. En wrijf je ook nog een keer met je hand. En je nou zitten. Als je ligt, draai je nog even op je rechterzijde. Trek je knieën op.
En dan mag je weer recht te komen zitten. Namaste.